Welkom iedereen, ook welkom thuis. Ik ben Tom Lassing. Ik ga het hebben over veilig beleggen. En we hebben net Wim gehad en Wim sprak Nederlands. Maar voor mij als belegger was hij Duits aan het spreken. Het leek erop, ik denk af en toe wel te begrijpen wat hij zegt, maar het is totaal anders wat ik ga vertellen als dat hij heeft verteld. Hij is een trader, ik ben een belegger. Nederlands, Duits. Dat is het verschil. Dus alsjeblieft, ik ga zo meteen dingen vertellen waarvan hij zegt, er klopt niks van. Ja, dat klopt, want hij is Duits. Even in het vertaalgedeelte. Dus daarom echt even van belang. Hij heeft gelijk. En ik hopelijk ook. Dus het is niet zo dat ik hem ongelijk wil geven, maar hij is een trader. Dat is totaal iets anders. Dus dat is even van belang. Nou goed, ik ben belegger vanaf 1987. Jawel, ik ben net 60 geworden. Ik ben eigenlijk begonnen met aandelen. En dat was in de tijd dat je in Nederland moest je nog naar de bank toe. En dan moest je bij de bankdirecteur komen. En dan was het van, ja, jij wil in aandelen gaan beleggen, maar heb je er wel verstand van? Alsof hun er verstand van hebben, maar goed. Maar iedere transactie kostte 42 gulden, dus 22 euro ongeveer. Dus dat was nogal wat. En ook met opties. Oké, gewoon 42 gulden per transactie. Dus dat was belachelijk duur toen. Dus je moest wel voorzichtig zijn. Dus ik ben heel voorzichtig leren gaan beleggen. Ik heb ook aan daytrading gedaan. Maar dat vind ik gewoon niet leuk. Nou, ik ben een brede belegger. En dat is eventjes van belang om dat te weten. En in dat verhaal gaan we eventjes nu eerst de doelgroep eventjes bepalen. Dat zijn namelijk particuliere beleggers die degelijk beleggen hoger bestaan. Natuurlijk, je mag gaan traden. Dat kan ook naast degelijk beleggen, maar ik wil het nu gaan hebben over degelijk beleggen. En je moet openstaan voor meerdere soorten beleggingen. Want ik wil namelijk een stukje veiligheid inbouwen. En veiligheid bouw je onder andere in door spreiding. Dus ook dat is van belang. Dan ga ik even kijken of dit ook werkt. Yes, handig. Goed, dan is het belangrijk om een stukje risico en risicobeheersing, om je daar bewust van te zijn. Want de wereld is in beweging. Er zijn enorme veranderingen. Bondgenootschappen die al 80 jaar bestaan, die worden van de een op de andere dag weggaan. Er kan van de een op de andere dag kan er een importheffing zijn. Er is van alles mogelijk nu. Veel meer dan misschien wel voorheen. En dan moet je als belegger toch wat mee, denk ik. Want je wil niet constant verrast worden. Dus vandaar dat ik nu een belangrijk moment vind om te vertellen hoe je daar dan mee om kan gaan. Er is ook een combinatie van aandelen en opties mogelijk. Daar gaan we ook naartoe. En inzien waar die winst dan van die combinatie in zit. Maar ik ga over meer praten dan alleen aandelen. Nou, dan over mezelf. Ik heb al gezegd, 87 ben ik beleggen begonnen. Ik ben in 93 begonnen met schrijven over beleggen. Toen nog een maandelijkse nieuwsbrief, vond ik al heel wat. Dat je een zestal artikelen had in 1 maand. Ik denk, en dan doe ik dat eigenlijk per dag. Ik heb iedere dag een nieuwsbrief. Ik heb ook een wekelijkse nieuwsbrief. Ik heb ook nog steeds een maandelijkse nieuwsbrief. Ik schrijf heel veel nieuwsbrieven. Ik heb ook video's die ik maak, minstens 1 per dag, soms meer. Zelfs vanochtend nog even voordat ik wegreed, even snel een video gemaakt. Het staat nog niet online, maar hij staat al klaar. Dus ik ben daarmee bezig. Nou, ik ben vader van 3 kinderen. De eerste is 95. En die zijn ook alle 3 beleggen. 2 dochters, de oudste 2, die zijn heel rustige beleggers. En mijn zoon is echt puur een aandelenbelegger. En die is echt, ga maar. Maar goed, dat maakt niet uit. Ook goed, hij leert af en toe ook flink op zijn bek gaan. Vorige week 22.000 euro verloren. Ach, dat is wel even sneu. Dat is in zijn geval bijna een jaarloon. Want hij werkt op kwekerij, dus hij verdient niet zo heel veel. Maar dan verloor hij in 1 week zoveel geld. Nou ja, dat is even pijnlijk. Leert hij van, denk dan maar. Beursbox, opgericht april 2001. Hoe komt dat? Ik had een bedrijf opgericht samen met iemand anders. Personeel aangenomen. Hartstikke mooi. Wij gingen mensen uit Amerika kwamen, want we zouden op de Nasdaq genoteerd gaan worden. Die zijn bij ons in het gebouw en ze zien op televisie dat die Nasdaq in elkaar stort in 2000, internetcrisis. En ze hebben een verliezen gepakt en ze gingen. En toen was er nooit meer sprake van een Nasdaq-notering van mijn bedrijf. Het was gewoon over en uit. Dus ik ben helemaal opnieuw begonnen april 2001.
letterlijk opnieuw begonnen. Echt alles kwijt. En met een paar gulden toen nog op zak opnieuw begonnen. Ik heb mijn ouders moeten vragen een televisie te kopen, want televisiepot, ik had geld niet meer. Dus ik ben echt vanaf nul weer helemaal begonnen. 10 jaar later heb ik mijn boerderij gekocht, waar Wim net al zei, met een lokaal waar ik zelf presentaties kan geven. Daar hebben we de vorige keer ook, of de tweede keer geleden, is ook deze presentatie bij mij gegeven. Dat is dan ook wel leuk om dat te doen. Verder, optiespecialist heb ik opgericht in 2002. Dat was toen de tijd de grootste optieservice van Nederland. En dat was op zich wel mooi dat we er een paar jaar tijd heel goed op hebben gezet. Ik heb het wel verkocht in 2006, geloof ik, 2005 of 2006, toen was ik er eigenlijk wel klaar mee. En sinds 2013 ben ik echt vastgoed investeerder. Eerst in Florida en nu in Detroit. En daar ga ik zo meteen wel wat verder over vertellen. Dit is mijn woning, ook een boerderij in Best, dus net boven Eindhoven. En dan is dit eigenlijk, boven is mijn kantoor en beneden is een soort van barruimte en het lokaal. Dus dat op zich, ik huurde zo'n situatie eigenlijk altijd in mijn woonplaats. En toen kwam dit te kopen, toen zag ik, ja, dit is precies wat ik wil hebben. En dat was eigenlijk wat ik huurde, maar dan iets kleiner, heb ik nu thuis. En ja, dat is gewoon heerlijk om dat te doen. Dit is mijn uitzicht vanuit mijn kantoor boven. Nou, en die tuin die beheer ik zelf. Mijn vrouw zei van, oh, je moet vaker met een hemdje lopen. Ik nooit met een hemd. Ik loop al met t-shirts en ik ben constant tuin. Een uurtje achter de computer, half uur in de tuin. Dus ik loop altijd in werkkleding en ik maak iedere dag video's. Maar ik heb dus een studio gemaakt, ook boven in mijn kantoor. Met een heel kledingrek. Dus voordat ik de video opneem, omkleden. Maar normaal gesproken loop ik altijd werkkleding. Dit is waar ik het over wil gaan hebben. Dit is eigenlijk het belangrijkste verhaal. En een van de zaken die heel veel van belang is, dat is als je gaat beleggen, ga dan ook spreiden. En heel vaak hoor je spreiden, oh, in aandelen spreiden. Ja, prima. Maar eigenlijk moet je als belegger spreiden in verschillende mogelijkheden. Dat is veel belangrijker. En dan ligt het wel aan hoeveel vermogen je hebt. Maar het is belangrijk om een pijler te hebben in aandelen. En in die aandelenpijlen zitten ook opties en zitten crypto en zitten daytrading. Maar dat is maar een onderdeel van deze pijler. Ik vind als je belegger bent, investeerder bent, je hebt een vermogen, dan moet je ook in cash. En cash is niet een spaarrekening met heel veel euro's. Cash is vooral edelmetalen. Want dat is eigenlijk cash. En dan heb je namelijk ook geen last van inflatie. Want dat is ook een van de grote punten waar we nu mee zitten. Dat is dat die inflatie omhoog gaat. Door die acties van onder andere Trump met zijn importheffingen schiet zometeen die inflatie omhoog. Dan wil je dus niet een bankrekening met 100.000 euro hebben. Dat kost je gewoon geld. Dus dan wil je goud en zilver hebben. Ongelooflijk belangrijk. Nou is het niet zo dat iedere pijler even groot hoeft te zijn. Ze zijn hier wel even groot, maar dat hoeft dus niet. Pertinent niet zelf, zou ik zeggen. Obligaties en leningen. Wat wil ik nu pertinent niet hebben? Dat zijn Amerikaanse staatsobligaties. Die wil ik niet hebben. Ik wil ook dat, ik heb dan geen pensioenfonds, maar zou ik een pensioenfonds hebben, dan zou ik ook mijn pensioenfonds schrijven. Ik wil dat je die kringen verkoopt, wat mij betreft. Want ja, Trump die gaat alles naar de knoppen helpen daar. Dus die dollar, die zien we nu ook dalen. Dat is dus negatief. Dus staatsobligaties wil ik niet, maar leningen wel. Nou, als je mij kent via beursbox.nl, dan weet je dat ik in Neo Finance zit. Crowdlending, zowel particuliere als zakelijk. Dat is een hele goede om in de pijlen te zitten. Daar maak ik 14% rendement mee. Nou, dat is toch hartstikke mooi. Dus dat is ongelooflijk belangrijk om dat ook te hebben. En het laatste, en dat is veruit mijn grootste pijler, is vastgoed. Ik heb in Detroit 28 huurpanden. Ik heb er dinsdag eentje verkocht. En ik heb daar ook een half appartementencomplex die ik verhuur. Waarom Detroit? Nou, ik kon daar in 2018, 2019 gigantisch goedkoop kopen. Je moet eens denken dat ik naar 2018, ik heb daar 3 prachtige witte huisjes, www.detroitvastgoed.nl, daar staat een foto van die huisjes. 3 van die prachtige huisjes. De eigenaar daarvan kwam met 1 huisje bij me en zei, ja, ik wil $60.000 voor dat 1 huisje hebben. Dus ik zei, nou,
denk het niet, maar heb je nog een ander huis wat we erbij kunnen? Dan kan ik met het tweede huisje zeggen, nou beginnen we te praten. Dit is wel interessant, die 2 huisjes. Maar heb je nog een huisje? Nou, toen kwam hij met het derde huisje. 3 huisjes naast elkaar. Fantastisch. $60.000 heb ik ze gekocht. Hij had cash nodig. Ik heb hem $60.000 gegeven voor 3 huizen. Als ik die nu ga verkopen, nou, we zetten eigenlijk aan de onderkant is $150.000 per huisje. Per huis, hè? Nou, dat is dus waar ik mee bezig ben geweest. Ik durfde in 2018 in Detroit te beleggen. Iedereen, maar dan ook iedereen en zijn schoonmoeder, die zei dat ik gek was. Ja, ik vond van niet. Dit keer heb ik gelijk gekregen. Ik heb er nog geen geld mee verdiend. Klinkt misschien gek, maar we hebben corona gehad. Mijn huurders hebben 2 jaar lang geen huur betaald. Want die kon ik ze niet uitzetten. Het was verboden om huurders uit te zetten. Dus die zei, oh, dan betalen we ook niet. Dus ik heb nog geen geld verdiend. Geld verdienen ga ik nu pas, nu ik dat vastgoed verkoop. Maar dan komt er wel mijn bakken binnen. En dat huis wat ik dinsdag heb verkocht, $35.000 heb ik dat gekocht. 132.500 heb ik het verkocht. En ik heb voor $12.000 dollar heb ik verbouwd. En daar hebben de huurders in gezeten. Dus nou, een aardig iets. Toch een 80.000 winst mee gehaald. Nou, dat zijn de 4 pijlers. Voor mij is deze het grootst. Dan moet je denken aan 2,5 miljoen zit daarin. Leningen en obligaties, daar zitten op dit moment bij Neo Finance zit daar, als ik alle rekeningen bij elkaar stop, zo'n 140.000, nee iets meer, 150.000, waarin 128.000 in mijn privé ding. Edelmetalen, een kleine 100.000 en aandelen, een paar ton. Dus er zit een verdeling in en ik probeer wel die verdeling te houden. Het is nu wel zo dat als ik vastgoed verkoop, dan gaat het naar edelmetalen op dit moment. Dus ik wil deze pijler iets groter hebben. Want zou die beurs in elkaar lazeren, zou de economie in elkaar lazeren, dan wil je in edelmetalen zitten. Dus daar ben ik dan een beetje mee aan het spelen. En het gekke is, in mijn carrière, vanaf 87 dus beleggen, ik heb het beste gedaan in tijden van crisis. Ik heb mijn boerderij gekocht in 2011. Dat was het dieptepunt van de vastgoedcrisis in Nederland. Mijn huis waar ik in woonde, heb ik gehouden. Daar vuur ik nog steeds in Nederland. Dus dat zijn dan dingen, dat komt door die verdeling. Maar als je nu een hele goede beurs hebt, daar zijn er zat mensen die zijn veel beter dan ik ben. Want in die goede beurs, dat zei Wim ook al, je kan alles kopen en alles gaat omhoog. Ja, daar zijn er mensen die zeggen, ja, dat doe ik ook. Maar die gaan ook alles verliezen als het naar beneden gaat en ik niet. En ik weet niet wat er volgende week gaat gebeuren. Of het aandelen zijn die positief zijn of negatief, of edelmetalen positief of negatief, ik weet het niet. Maar wat er ook gebeurt, ik zit erin. Positief of negatief. Als de beurs crasht, nou, dan heb ik hier helemaal geen last van, mogelijk. Als alles in elkaar laast, heb ik er ook last van. Maar, dan weet ik dat deze als eerste weer positief is. Dus ik heb altijd geld, als de crisis voorbij is, om er wat mee te kopen. En met het goud en zilver wat ik daar heb, kan ik na de crisis veel meer kopen als ik er nu van kan verkopen. Dus vandaar dat dit zo belangrijk is, in onzekere tijden, spreiden. En dan kan je zeggen, ja, maar ik heb maar een ton om te beleggen in totaal, dus vastgoed, ik kan geen huizen kopen. Nee, dan zijn er REITs of ETF's, maar dan zou je op die manier ook naar een stukje spreiding kunnen gaan kijken, binnen je mogelijkheden. Maar alsjeblieft, zorg wel dat je die spreiding hebt. Dat is mijn advies aan jullie, van doe dat. Doe die spreiding erin brengen in je eigen portefeuille, als je voor jezelf die veiligheid wil inbouwen. En ik raad dat echt met klem aan om dat te doen. Want ja, we weten gewoon niet wat er gaat gebeuren. En die onzekerheid die neemt alleen maar toe. En laat duidelijk zijn, er is altijd onzekerheid. Hè. Het is niet zo dat het nu anders is dan anders. Ja, het is wel anders dan anders. Het is nu wat heftiger. Hè. Maar op zich, er is altijd onzekerheid. Goed. Dan aandelen. Als we gaan kijken, want uiteindelijk wil ik het op aandelen en opties hebben. Als je dan in die pijler gaat zitten met aandelen en opties, wat voor aandelen zou je dan moeten hebben? Nou, ook dat advies, maar het is geen beleggingsadvies, maar mijn tip is, ga je nou
vooral beperken tot aandelen van degelijke bedrijven die structureel winst maken. Die structureel dividend uitkeren. Daar heb je veel meer aan. Ik heb van de week, gisteren was dat, een video gemaakt samen met Evelien Friesekoop over het WISE-algoritme. En WISE, G-WISE, dat was een vrouw die over het dividendaandelen een heel onderzoek heeft gedaan. En die heeft daar een algoritme voor verzonnen. En waar zij achter kwam, dat was dat 52% van alle aandelen die op de beurs genoteerd staan, ga je nooit geld mee verdienen. Die gaan in waarde alleen maar achteruit. 52% van de aandelen die genoteerd zijn. Dus die moet je al niet hebben. Als we dan kijken naar Warren Buffett, die jullie mogelijk wel kennen, die heeft ook dat hij zegt, ja, ik wil alleen eigenlijk maar aandelen van bedrijven die al heel lang bestaan. De gemiddelde leeftijd van aandelen die Warren Buffett in zijn portefeuille heeft, is 80 jaar. Dat zijn namelijk bedrijven die hebben al verschillende cycli doorgemaakt. Dus die hebben een overlevingskans. Dat wil niet zeggen dat ze daar immuun zijn voor problemen, maar de kans dat het misgaat is veel kleiner. En het is hartstikke mooi om in een Apple te beleggen. En daar in 1980 in Apple belegd te hebben. Maar er waren misschien wel 5000 bedrijfjes die Apple hadden kunnen worden. Maar er is maar 1 Apple geworden. En hetzelfde met Google, Alphabet of Meta. Hoeveel anderen zijn er niet gestraald, daar waar die ene het geluk heeft gehad. Dus kijk nou niet alleen naar die ene, maar Apple is nu een belangrijk bedrijf. Bestaat ook al tientallen jaren. Meta bestaat nu ook al een tijd. Alphabet ook. Dus dan worden die bedrijven wel weer degelijker. Maar realiseer je dat er heel veel mislukkingen zijn geweest waar die paar door zijn gekomen. Het is dus veel veiliger om degelijke bedrijven te beleggen. Op dit moment zie je, als je naar Warren Buffett kijkt, dat hij zegt van ik gooi de banken eruit en ik koop bedrijven zoals pizzabakkers. Dat soort zaken. Nou, waarom? In een slechte economie hebben die banken leningen uitstaan die een probleem gaan vormen. Want die bedrijven aan wie ze er hebben geleend, die gaan failliet. Maar we moeten allemaal eten. Dus die bedrijven die nu al winst maken in een bepaalde voedingssector, die gaan in een crisis ook nog redelijk doorkomen. Als er een crisis uitbreekt, gaat alles even omlaag. Maar we moeten allemaal eten. We moeten allemaal wonen. Nou, vandaar dat je dan ziet van, hey, die spreiding moet je houden. En in aandelen is het dus ook echt van belang, alsjeblieft stop met gokken. En ik doe het ook. Ik gok ook af en toe. Ik heb Recon Afrika gekocht. Fantastisch bedrijf, heeft in Namibië een claim zo groot als België en Zeeuws-Vlaanderen. En dan mogen ze gaan boren naar olie en gas. En dat is dezelfde bodemstructuur als in Groningen. Dus de kans dat daar gas ligt of olie is gigantisch groot. Dus ik had zoiets van, oh prachtig, die koop ik. $4 voor betaald. 85 cent nu. Ja, dat is typisch zo'n aandeel waarvan je denkt, oh zo prachtig, zo'n mooi verhaal. Maar dat is een van die 52% aandelen. Het is prachtig, het gaat straks voor een dubbeltje overgenomen worden door een groot bedrijf. En alle eerste beleggers hebben het nakijken. Ook ik trap er af en toe nog steeds in. Alleen niet met mijn volledige vermogen. Maar het is toch zonde van het geld. Dat je dat soort dingen toch doet. Moet je eigenlijk gewoon niet doen. Dan is het alleen maar beter. Maar goed. Ook ik maak fouten. Even kijken. Ja. Dan die aandelen. Als je die degelijke aandelen koopt. Dan betekent dat ook dat er vaak opties op worden verhandeld. Nou, daar is het mooiste. Als je die combinatie maakt, aandelen met opties. Want opties zijn het beste beursproduct dat ooit is ontwikkeld. Ze hadden aandelen. En toen kwamen de banken en de beursmensen erachter van ja, die aandelen, daar wordt te weinig in gehandeld. Mensen die kopen degelijke aandelen, blijven ze in zitten. Er gebeurde niks. In de jaren 70, ja, dat was dan niet die daghandel. Dus in de jaren 70 was het zo van ja, er gebeurt niks in die aandelen. Kunnen we niet iets verzinnen waarmee we het volume op de beurs kunnen verhogen? En toen kwamen ze in Chicago. Nou, we kunnen wel met opties gaan werken. Als we dat nou, want die bestonden al wel, maar niet beursgenoteerd. Als we die opties nu eens gaan standaardiseren en daar iets moois van maken. Dus kwamen ze van ja, dan gaan we met opties werken. Fantastisch. Hebben ze heel goed over nagedacht. En waarom is het zo'n mooi product? Wij kunnen ook opties schrijven. Wij kunnen aan de kant van de bank gaan zitten. Want wat de beurs doet, is dat ze zeggen, deze series hebben we. Maar jullie
handelaren moeten die vullen. Er moet iemand een optie schrijven en er moet iemand een optie kopen. Nou, opties schrijven, wie schrijft blijft. Opties schrijven is fantastisch. Echt, dat is zo mooi. Maar ja, dat is dus eigenlijk achteraf gezien, zeggen ze van, oh, dat hadden we misschien niet moeten doen. Toen ze turbo's ontwikkelden, hebben ze gezegd van, nou, dat schrijven doen wij wel. Dus dat, bij de turbo's is dat bijvoorbeeld weer niet. Maar opties wel. En ja, die opties zijn fantastisch. Je kan je product, je aandeel, kan je dus beschermen. Maar je kan ook opties schrijven, dus in de markt zetten en daar premie voor ontvangen. Ga ik het zo nog eventjes over hebben. Deze, ik hoop dat je hem boven je bed hangt en daarover kijken. Nou, dan, wat is dan die aandelenpijler? Klasseportefeuille, aandelen, koerswinst en dividend. En dan wil ik extra aandelen opties schrijven voor het extra inkomen en op tijd winst nemen. Nou, waarom? Wat is hier de bedoeling van? Stel je voor, ik zie een prachtig aandeel, 80 euro. Fantastisch aandeel. Ik heb het bedrijf bekeken, ziet er goed uit, degelijk, technische analyse, is interessant. Ik wil het kopen. Nou, ik ben echt van overtuigd, dit aandeel gaat omhoog. En je moet toch een analyse doen. Hè? Dus die analyse heb je gedaan. En dan zeg je, ik ga hem kopen. Als je op dat moment dat je hem hebt gekocht, 80, als je dan ook bijvoorbeeld voor over een maand of 2, 3, dat je de optie schrijft voor 85. Het is nu maart, dus zeggen we even de juni 85 gaan we schrijven. Daar krijg je dan bijvoorbeeld 1 euro voor. Nou, optie gaat per 100 aandelen, dus dat is 100 euro. Dat is 100 euro, die is al binnen. Dan ben je verplicht, neem even wat water. Dan ben je verplicht om te leveren als die aandelen boven de 85 komen. Oh, dat is erg. Dan heb je in 3 maanden tijd 7% rendement gemaakt op je investering. En je had al 100 euro gekregen. Dus je hebt 600 euro dan verdiend op een 8000 euro investering. Nou, lijkt mij in 3 maanden geen slechte deal. Stel je nou voor dat hij niet die 85 haalt. Nou, dan heb je 100 euro gekregen en het verschil in de koers heb je erin zitten. Stel je voor dat het aandeel gedaald is, dan heb je een hele slechte analyse gedaan, leer daarvan, maar je hebt die 100 euro nog steeds wel in de pocket. Dus daarom is het interessant om dan per 100 aandelen te kopen en direct een call optie te schrijven. Als je aandelen hebt en je doet dat niet, ben je een dief van je eigen portemonnee. Toen mijn kinderen nog klein waren, was het zoiets van, oh, fietsje, wil je een fietsje hebben? Nou, dan moet ik eventjes een aandeel kopen en dan schrijf ik even een optie. En dan had ik weer een paar 100 euro om een fietsje of iets te kopen voor de kinderen. Dus dat is gewoon gefundes fressen, zoals dat in Duitsland zo mooi heet. Het is gewoon gevonden geld, hè? Die call-optie schrijven. Als je die aandelen maar wil hebben. Dus dat is echt wel van belang. En gebruik dat. Er ligt gewoon geld op straat. Op de beurs in dit geval. Ja, voordat je die aandelen koopt, dan moet je wel je gaan afvragen van ja, wat is de verwachting? Hè? We hebben de importheffingen, we hebben Amerika die ruziet met zijn westerse bondgenoten. We hebben de link met Rusland en Amerika. Er is zat om ons zorgen over te maken, laat dat duidelijk zijn. De oorlog, we moeten heel veel geld gaan uitgeven aan de wapenindustrie. AI-ontwikkeling is ontwrichtend. Kan interessant zijn, maar het kan ook wel bedreigend zijn. En het fiat geldsysteem, hè, dat is euro-dollar, is het fiat geldsysteem. Wie zegt dat niks? Dus als ik jullie vraag, leg me even het fiat geldsysteem uit, weet iedereen wat ik moet? Of zult me niet gokken? Oké, nou, het fiat geldsysteem, heel kort. Er is een externe partij, een bank, die heeft geld gecreëerd en wij mogen dat geld gebruiken als we maar rente betalen aan die partij. En in dit geval is bij ons de Europese Centrale Bank die dat heeft gedaan, die heeft geld uitgegeven. Het is niet jouw geld. Hè? Als jij een briefje van 5 hebt, dan kan je erop staan wie dat de eigenaar van is. Dat is de ECB. En wij betalen er rente over. Nou, dat is het fiat systeem. Het fiat systeem moet altijd inflatie hebben. Want die rente moet betaald worden. Maar als wij de rente zouden betalen met het geld wat wij in handen hebben, dan houden we binnen een paar jaar geen geld meer over. Dus er moet geld bij.
moet constant geld bij dat fiat systeem. Nou, dat gaat goed totdat het niet meer goed gaat. En we komen nu in de situatie dat in Amerika met name, dat ze het einde wel zien liggen. Ze hebben nog 10 jaar voor de uitkeringen in Amerika. En dan is het niet meer te betalen. Maar dat heeft alles te maken met hoe die overheid daar is gaan werken. En nog steeds werkt. En daar wil Trump wel wat aan doen. Maar Trump heeft niet zoveel verstand van de economie. Dus die doet maar wat. En wat hij dus nu doet is precies het verkeerde helaas. Als je de economie kent, dan weet je van ja, oké, goed dat je wat wil doen. Maar alsjeblieft, doe dat wat je nu doet pertinent niet. Importheffingen, dat soort zaken. Dat is niet slim om dat op deze manier te doen. Maar hij wil het toch zo doorbrengen. En hij wil eigenlijk de bevolking arm maken. Ja, dat heeft helemaal geen zin. Als je al die mensen uit Medicaid weghaalt, waar gaan die dan van leven? Ja, die gaan ook niks meer kopen. Dus de economie van Amerika die doet dat. En dat zie ik nog niet terug in de beurs. Dus dat zijn de gevaren waarom ik zeg van waarom wil ik nu vertellen dat je je moet voorbereiden op slechtere tijden. De economie van Amerika gaat imploderen. Als Trump doet wat hij zegt dat hij doet, dan is het gebeurd. Dan gaan daar tientallen miljoenen mensen gaan hun inkomen verliezen. De veteranen, de mensen die bij de overheid werken. Al die mensen die hun Medicaid verliezen. Sommige mensen leven daarvan, van hun medische uitkering. Alle uitkeringtrekkers. Dat wordt allemaal weggehaald. Want ja, ze hebben gezegd, we kunnen 818 miljard kunnen we besparen. Dat heeft Musk gezegd. Dat is toevallig het hele budget van Medicaid. Dus als we niemand nog uitkeren, nou, dan hebben we 818 miljard bespaard. Ja, als dat doorgaat, dan is dat een complete ramp voor de Verenigde Staten. En het gaat maar door zo. Hè. Er wordt nu wel bij de rechter wat teruggedraaid. Maar hoe dan ook, we moeten er rekening mee houden dat er dus onzekerheid ontstaat. En dat we dus ons moeten voorbereiden. Ja, welke aandelen koop je dan? Ja, wat ik al zei, die degelijke. Alsjeblieft, zet het nu over naar degelijke aandelen. Het gaat echt enorm veranderen de aankomende tijd. En dan moet je natuurlijk kijken, maar als je degelijke aandelen hebt, zet er bijna altijd wel opties op. Maar die combinatie, daar moet je wel op letten. Als jij een aandeel wil kopen waar geen opties op staan, dan kan ik je al vertellen dat het waarschijnlijk geen goed aandeel is om degelijk in te beleggen. Want die degelijke aandelen hebben gewoon opties. Ja, dan ook, maar dat is dan voor de praktijk, met een koers tussen de 20 en de 100. Als je in Nederland opties doet, dan is het euro's, en in België. En in Amerika is het uiteraard dollars. Maar dan kan je tenminste 100 aandelen per 100. Nou zijn er hele dure aandelen die een koers hebben van 300 of meer. Daar heb je mini-opties op, dan gaan ze op 10. Dat kan. Maar de standaard is 100. Dus vandaar een koers tussen de 20 en 100 is voor de optiehandel is wel ideaal. Ik vind zelf een laag dividend heel positief. Een hoog dividend, dan worden het dividendaandelen. En dan moet je als optiebelegger alert op zijn, want het dividend gaat van koers af. Dus dan moet je met je opties wel rekening mee houden. En dat vergeten we als beleggers vaak. Een laag dividend geeft de directie aan dat ze wel cash moeten hebben. Dus ze moeten wel zorgen dat er genoeg kasgeld is om dividend te kunnen uitkeren. Dus ze hebben niet dat kasgeld maar ophoogt en ophoogt en ophoogt, totdat ze voor gekkigheid niet weten wat ze met dat kasgeld moeten doen. En dan gaan ze gekke dingen doen. Een aankoop doen van een ander bedrijf wat helemaal niet past, dat soort zaken. Dus een klein dividend ben ik een voorstander van, maar het is helemaal niet erg om een hoog dividend te hebben, maar dan moet je er rekening mee houden met je opties schrijven. Dat telt wat anders. En ja, dan maakt het jezelf iets ingewikkelder. En het liefst, als je schrijft, dan is het zo dat de volatiliteit is toegenomen en daarmee de premie verhoogt. Als je opties schrijft, wil je veel premie krijgen. Maar in feite, als je zegt ik wil call-opties schrijven, dan wil je een koers die omhoog gaat. En dat die trend nog steeds bestaat. Nou, en we hebben net Wim gehoord dat hij zei van die MACD, daar kan je niks mee. Nou, bij beleggen in aandelen wel hoor. Maar dat is dus de vertaling die je hebt tussen traden en beleggen.
Dus daar kan je er wel wat mee doen. In de webinars die ik op vrijdag geef samen met Evelien, daar is die MACD een standaard verhaal in. Ja, we willen dus een opwaartse koerstrend, want anders wil je die aandelen niet hebben. Dus dat is ook wel van belang. Dus ik wil die aandelen hebben omdat ze aantrekkelijk zijn. Maar ik wil ook winst nemen op het moment dat ze in koers gestegen zijn. Dus als zo'n optie die ik heb geschreven uitgeoefend wordt, fantastisch, dan heb ik mijn winst direct genomen. Dan zegt de markt tegen mij van, oh, dat is mooi. En dan is de kunst dat je een optie schrijft zodanig je zegt, ja, dat is dan net, je kijkt naar steun en weerstanden die je in de toekomst ziet, en dan ga je er net rond die steun en weerstand ga je schrijven. Nou, dat zou dan een mooi iets kunnen zijn. Komt hij erover, moet je dus leveren, dan is het aandeel te hard gestegen. Helemaal niks mis mee. Want ja, in 3 maanden tijd 7% maken, ik klaag niet. Dus dat moet je realiseren. Heel veel mensen zeggen, ja, maar hij is nog 100 gestegen. Ja, nou en? Die dividenduitkering? Ja, die dividenduitkering gaat van de koers af. Dus dan duurt het weer langer voordat hij omhoog is. Maar die heb je al wel binnen. Ja, die komt op een gegeven moment. Alleen, nou is het zo, dividenduitkering, die moet ook in de koers van de optie verwerkt zijn. Want ja, daar moet je rekening mee houden. En dat is vaak niet zo, want beleggers realiseren zich niet dat die dividenduitkering ook in opties verwerkt zit. Want de meeste mensen die in opties handelen, hebben geen verstand van opties. Dus dat is dan ook weer het punt van, je moet er wel even op letten. Het maakt het ingewikkelder als je hoogdividendaandelen daar schrijft. Het kan wel, maar je moet daar zelf even rekening mee houden, wanneer keren ze dividend uit. Dus een laag dividend is makkelijker. Ja, om je stop ook goed te kunnen zetten. Want ja, als die 8% dividend gaat de koers omlaag. Maar dan moet je wel naar kijken. Dus de meeste beleggers, als ze in opties handelen, kopen opties. Nou, dat doe ik dus nooit. Daar kom ik zo meteen ook nog wel eventjes op. Goed, ik wil dus eigenlijk steeds, keer op keer, kortlopende opties schrijven. Call-opties, op die aandelen die ik heb gekocht. Dat is mijn strategie. Het is een hele simpele strategie, niks mis mee, iedereen kan het. Maakt het helemaal niet zo ingewikkeld. Ik heb ook een boek geschreven, nou, een e-book. De meest gebruikte optiestrategieën, helder uiteengezet. Dat zijn alle optiestrategieën die ik ken. Ik heb er wel voor gestudeerd, alleen ik gebruik ze niet. Bijna niet. Want dat is ingewikkeld. Daar wil je niet mee bezig zijn, want je wil gewoon snel geld verdienen. En je kan natuurlijk met opties heel veel doen. Maar die optiestrategieën zijn heel vaak voor mensen die weinig kapitaal hebben. En met dat weinige kapitaal zoveel mogelijk willen doen. Dat is prima, maar dat is niet de situatie waar ik in zit. Dus vandaar dat ik zeg, van, nou, ik hou het gewoon simpel. Ik heb zat te doen, dus ik wil gewoon een simpele methode. Ik wil niet iedere dag moeten kijken hoe het ermee staat. Ik heb een aandeel gevonden, dat vind ik interessant. Ik schrijf die call optie, als die uitgeoefend wordt, toppie, helemaal keurig. Ik hoef er niet op te letten. Alleen als ik op het journaal hoor dat er een crisis uitbreekt, ja, dan ga ik wel even kijken, want dan gaan de aandelen omlaag. Misschien moet ik er wel ingrijpen. Maar zolang er niks aan de hand is en ik zie nergens rook uitkomen, dan denk ik van nou, laat me lekker zitten. Ik zit niet de hele dag achter mijn scherm. Waar Wim zegt, ik zit 15 uur per week zit ik te handelen. Nou, ik nog geen 10 minuten hoor, per week. Dus ik ben wel bezig met van alles nog. Ik schrijf iedere dag een nieuwsbrief. Dus het is niet zo dat ik niet bezig ben met dat soort dingen. Maar de beurs volgen. Mijn zoon komt regelmatig thuis. Dan heeft hij gewerkt. Oh, heb je gezien wat de beurs heeft gedaan? Ik heb geen idee. Ik heb er niet naar gekeken. Ik ben niet mee bezig geweest wat die beurs nu gedaan heeft. Het zal maar een was zijn. Ja, voor hem is het belangrijk. Want hij ziet zijn portefeuille dat doen. En ik heb zoiets, ja, boeit me niet. Maar ik moet wel in een nieuwsbrief, moet ik 's morgens de stand zetten. Nou, dan zie ik dan 's morgens al even, nou ja, kijk, nou, dat is het. Meer is het niet. Dus ik wil het ook voor mezelf wel behapbaar houden. Uitoefenprijs boven de huidige aandelen, maximaal 3 maanden resterende looptijd. Maar dan ga ik het nu over die opties hebben. Het is dus, ja, kijk, dan liep ik al voor. Ja, ik weet wat er komt. Ik heb een optiecursus. www.optiecursus.com, zal je zo meteen ook zien. Opties zijn slechts een gereedschap. Hou het simpel, hou het praktisch. Maak het niet moeilijker dan het is. Dit boek geeft precies aan hoe het allemaal werkt. Het is fantastisch. Als jij een intellectuele bevrediging zoekt over opties, kan je het daarin vinden. Prachtig.
ik zit er alleen maar in voor het geld. Voor mij is het gewoon van ja, dus het vakgedeelte van mijn hobby. Ik wil geld verdienen en daarvoor doe ik het. En de intellectuele bevrediging zoek ik niet in de prachtigste optiedingen creëren. Dat vind ik gewoon zonde. Dus mijn advies is, hou het gewoon simpel en ga voor het geld. Ja, dit heb ik al gezegd. Het is een prachtig verhaal om als beursproject. Flexibiliteit, ja, je kan dus van alles ermee doen. Je kan opties kopen, schrijven. Je kan long gaan, short gaan. Je kan combineren met aandelen. Je kan puur opties zelf. Dan heb je geen aandelen te kopen. Kan allemaal. Want in plaats van aandelen kopen, kan je ook een lange call optie kopen. Die kan dan als een substituut voor aandelen gelden. Nou, kan allemaal. Als je dat wil, dat kan. Ja, dit is de optiedefinitie. Gaan we even niet doen. Het recht of een ding. Als jij een optie schrijft, heeft de ander het recht. Als jij een optie koopt, heb jij het recht. Ja, dit gaan we ook even niet doen. Maar ja, eigenlijk optie op een koophuis, daarmee kan je zien wat is een optie precies. Als ik naar een huis koop, dan zeg ik tegen de verkoper, mag ik de optie hebben dat ik als enige mag bieden. Nou, dat is in feite wat je met opties op de beurs ook hebt. Ja, dan is een optie een derivaat. Banken zullen je vertellen dat derivaten heel onveilig zijn. En dan zeg ik, ja, dan is een Porsche het ook. Maar een Porsche is helemaal niet onveilig. En als ik er een Volvo van maak, dat maakt ook niet uit. Er gaat mij niemand vertellen dat een Volvo een onveilige auto is. Maar als ik met die Volvo nu in het midden van Amsterdam 120 ga rijden, dan denk ik dat ik wel een redelijk ongeluk ga veroorzaken. Is dan die Volvo het probleem of is die bestuurder het probleem? Nou, dat is ook nog de opties. Opties zijn fantastisch, ze zijn heel veilig, maar je moet wel weten wat je doet. Hetzelfde met lucifers. Hartstikke mooi te gebruiken, heel veilig. Maar mijn neefje van 12 op zolder laten spelen met een paar lucifers? Denk het niet. Ja, dan, er zijn een heleboel opties. Maandopties, die lopen eind derde vrijdag van een expiratiemaand lopen ze af. Kunnen wel 5 jaar zijn. Dan heb je weekopties en dan heb je dagopties. En je hebt uuropties en je hebt binaire opties. Je hebt mini-opties, je hebt een heleboel opties. Ik hou het zelf bij maandopties. Want ik wil niet iedere dag kijken. Weekopties zou ook nog kunnen, maar daar hou ik het bij. De rest blijf ik vanaf. En nou is het zo, de aandelenopties, die heten de Amerikaanse stijl te zijn. Waarom? Het is ontwikkeld in Chicago. Dan heb je ook nog opties op de index. Dat zijn Europese opties. Waarom? Die zijn in Amsterdam ontwikkeld. Want we hadden hier de EOE-index. En toen was er iemand zo slim, die zei, we zouden toch eigenlijk ook wel op de index iets moeten doen. Maar een index is niet 100 aandelen, dat zijn fracties van aandelen. En dus was het, ja, dan moeten we dat anders doen. Want een aandelenoptie kan je ieder moment uitoefenen, want er staan 100 aandelen tegenover. Maar een indexoptie kan dat niet, want er zijn fracties van aandelen, dat is niet te behappen. Dus hebben ze gezegd, oké, die Europese opties, die indexopties, die kan je alleen maar cash afrekenen bij de expiratie. Dat gezegd hebbende, je kan ze wel constant verhandelen. Dus je kan kopen, verkopen, dat kan nog gebeuren, maar de expiratie, dan is er een afrekening. Ja, er zijn op van alles en nog wat heb je opties, daar gaan we het niet over hebben nu. Die gaan we ook overslaan. Ja, als je een optie koopt, koop je een recht. En als je hem schrijft, dan heb je een plicht. Dit heb ik helemaal doorgelopen, gaan we even doorheen. Ik heb geen idee hoe laat het is. Hoeveel tijd heb ik nog? Ik heb nog een kwartiertje, denk ik. Ja. Oké, nou, dan gaan we toch eventjes. Ja, dit is even van belang. Als je het hebt over opties. De meeste opties worden uiteindelijk niet uitgeoefend. Dat is even dat je dat realiseert. Een optie bestaat niet. Totdat ik zeg, ik schrijf een optie en een ander zegt, ik koop hem. Dan bestaat hij. En als die ander zegt, ik heb hem gekocht, maar ik wil hem nu verkopen. Ja, dan ben ik misschien wel degene die zegt, oh, dan koop ik hem terug. En dan is hij weer weg. Dus het kan best wel zijn dat je nu kijkt met de opties over juni. Die optie 80 die ik had gezegd van dat mooie aandeel waar ik wil kopen. Dat er nu geen één staat en ik zeg van ja, ik wil er wel eentje schrijven. En ik wil op 85 en ik wil er 1 euro voor hebben. Dus 100 euro in totaal. En dat de ander zegt, nou, dat wil ik wel. Nou, dan staat er 1 optie uit.
kan best wel zijn dat de aankomende weken, dat jullie zeggen, ja, dat andere is hartstikke mooi, dat ga ik ook doen. En op een gegeven moment staan er misschien wel 3000 van die opties uit. Het is allemaal open. En allemaal mensen hebben gekocht en allemaal mensen hebben geschreven, staan er 3000 van die dingen staan open. En dan komen we bij die expiratie en dan zien we dat die koers, die is van het aandeel is 88 geworden. En ja, dan zijn er van jullie zeggen een paar, ja, ik vind het wel zonde, ik koop die optie terug, want dan hou ik die aandelen, want ik vind het toch wel een leuk aandeel, want het stijgt zo lekker. Ik zou het niet aanraden, ik zou gewoon laten, maar goed, stel je voor dat, dan betaal je die optie terug, dan koop je terug, maar dan is het in plaats van 2000 die erop staan, dan maar 1999 van open. En zo zie je dat gaandeweg naar de expiratie, zie je die hoeveelheid openstaande opties teruglopen. En dan de dag van de expiratie staan er misschien nog maar 10 open. En die 10, die kunnen of afgerekend worden, of ze zijn waardeloos. Dat kan ook. Hè? Als het aandeel onder de 85 staat, en de call-optie was de geschreven call-optie 85, en een aandeel staat 84, dan loopt die optie gewoon waardeloos af. Dus die laatste 10, nou, die verdwijnen gewoon in niks. Want een optie is maar tijdelijk. Hè? Dat heeft een bepaalde periode dat die loopt. Dus dat ze niet worden uitgeoefend is helemaal niet erg. Dus zie dat, hè? Je kan die opties blijven handelen. Ja, dit is een hele leuke. Openen van een positie, dus een koop. Dus een open koop. Dan koop ik een optie. Maar wat ik al zei, ik heb hem geschreven. En dat gaan we dus hier doen. Dat is hier, open verkoop. Sorry. Die gekochte moet je een keer verkopen. Die geschreven moet je een keer terugkopen. Tenzij die waardeloos verloopt. Of hij wordt uitgeoefend. Maar dit zijn de dingen. Nou, hoe ziet dat er dan uit? Kopen is +1. Ik koop er één. Ik koop een pen. En dan heb ik 1 pen. Als ik 1 pen verkoop, heb ik geen pen. Nou, is leuk. Nou schrijf ik er één. Nu heb ik -1 pen. Ik kan het niet uitbeelden, want ik heb -1 pen. Ik kom 1 pen tekort. Als ik die terug wil kopen, dan koop ik 1 pen terug. Nou, dan heb ik 0 pennen. Nou, dat klopt. En voor heel veel mensen is dit net iets te moeilijke wiskunde. En dat geeft helemaal niet, want het is wennen. Hoe kan je nou -1 pen hebben? Hoe kan je nou -1 optie hebben? Ja, ik heb hem verkocht en dan heb ik dus iets openstaan. En die zal ik dus of een keer moeten terugkopen, of het moet waardeloos verlopen. Maar hier zit de winst in. In het schrijven. Dit is 70% van de transacties in opties die winstgevend zijn, zitten hierin. En 30% maar hier. Dit kunnen wel klappers zijn, maar 70% van deze transacties, verlies. 70% van deze, toppie. En je kan het helemaal, dat is echt heel mooi, optiecursus.com, daar heb ik ook een gratis optiecursus, dus daar kan je dan meer over leren. Nou, dit is misschien wel een hele leuke. We gaan het toch eventjes doen. Gekochte optie. We hebben 100 aandelen voor 2085, dus 2085 euro. Dan hebben we 100 van die aandelen gekocht. 1 call, augustus 23, ik heb dat even niet aangepast in mijn presentatie. Hier zou augustus 25 moeten staan ondertussen. Het kost 85 cent keer 100, dus 58 euro. Dat is dus goedkoop, hè? Toch? En dat is dan de 23. Dit moet ik zeggen, dit is augustus 23. Dit is, moet wel zeggen 23. Dit is de uitoefenprijs, mijn excuus. Ik dacht het jaar was. Dus de 23 uitoefenprijs kost 58 cent. Ja? Dus voor 58 euro heb ik het recht tot augustus van dit jaar om aandelen te kopen, die 100 aandelen, voor 23 euro. De koers is nu 20,85. Is dat dan goedkoop, 58 euro, of is dat duur? In plaats van 2085 te investeren, investeer ik maar 58 euro. Maar de koers moet wel stijgen van 2085 naar 23 voordat hij wat waard wordt. Sterker nog, hij moet stijgen tot 58 cent boven de 23, want ik moet die premie ook nog terugverdienen. Nou, stel je voor dat dit het aandeel Philips is, dan kan je kijken in de historie hoe vaak is het gebeurd dat Philips
in 5 maanden hoeveel procent is gestegen? 20% is gestegen. Grofweg. Nou, dat gebeurt niet zo vaak. Dus de kans dat deze call-optie geld gaat waard worden, is zo klein. Maar als ik die schrijf, is de kans dat ik daar geld op ga verdienen, zo groot. Ja. Gaan we even kijken, we gaan nog verder. Dus ja, dit is dan het feit, als die koers, als het Philips is, en hij gaat verder omhoog, ja, dan kan het interessant worden. Maar de kans daarop kan je van tevoren berekenen. Wat je heet de historie van Philips. De meeste optiebeleggers berekenen dat van tevoren niet. Die denken, €58 en ik doe mee. Ja, en daar maak ik gebruik van, want ik schrijf die wel hoor. Ja, hier dan kunnen we verschillende dingen. Stel je nou voor, hè, hij stijgt naar 23, dat aandeel. Dan heb je, als je de aandelen hebt gekocht, dan heb je 10% rendement gemaakt in die periode. En de call-optie is niks waard. Want die heb je uitgeoefend op 23 en dat is de koers wat is, dus die is niks waard. Dus heb je €58 verloren. Dan heeft Philips een prachtige stijging laten zien. 10% heb je kunnen verdienen als je aandelen had, als je dat hele bedrag had ingevuld. Maar heb je die call-optie gekocht, jammer. Degene die de call-optie heeft geschreven, heeft €58 verdiend. Nou, dan stel je voor, Philips is nu 23,58. Die is dus gestegen van 20,85 naar 23,58. En diegene die de call-optie heeft gekocht, die staat op 0. Die heeft niks verloren, niks gewonnen. Maar de aandelenbelegger heeft al 13% rendement gemaakt. Dus die gekochte call-opties, waar de meeste beleggers in zitten, zijn helemaal niet zo interessant. De kans dat je daar winst op maakt is veel te klein. Moet je niet doen. Ja, dat heb ik net al gezegd. Nou, dan, je hebt de aandelen en je schrijft die call. Ja, dan kan het zijn dat Philips daalt. Nou, wat ik al heb gezegd straks, dan heb je slechte analyse gedaan. Maar je hebt wel €58 heb je aan premie ontvangen. Dus dat verlies hier is al 58 minder als je hebt geschreven. Dat is toch mooi. En daarna heb je de aandelen nog, kan je dat nog een keer doen. Dus dan kan je je verlies ook weer goed maken. Tenzij die daling doorzet en je gewoon zegt, ja, maar eigenlijk wil ik die aandelen niet meer hebben. Want als je slechte aandelen hebt, waarom zou je die hebben? Dan ga ergens anders in beleggen. Wees zo slim dat je nooit trouwt met je aandelenpositie. Dat is een heel ontrouwe partner. Dus doe dat niet. En maakt niet uit waar je winst in maakt, hè? Als je maar winst maakt. Dus als Philips niet wil, eruit en iets gaan doen waar je wel in wil. Neem dat verlies, durf dat te doen. Stel je voor dat Philips daalt, nou hebben we net gezien, dan heb je dit verlies en dan heb je nog zo altijd, maar heb je 1,5% verlies gemaakt. Dat is diegene van net. Dat kan. Nou, stel je voor dat je de Philips laat liggen. Dat gebeurt wel eens, gebeurt helemaal niks. Maar je hebt het geschreven €58. Hey, heb je toch winst gemaakt. En eigenlijk procentueel een hele leuke winst gemaakt. Want doe dat maar naar jaarbasis, dan praten we over 10% winst. Dat is helemaal niet slecht. En dan blijft het aandeel liggen en je hebt wel 4 keer geschreven. 4 keer. Nou, stel je voor dat Philips wel stijgt. Ja, nou goed, dan heb je wel weer wat. Maar het duurt heel lang voordat Philips daadwerkelijk echt dat je winst maakt. Nou ja, deze is wel aardig eventjes. Stel je nou voor, Philips komt op 23,58. Ik heb het net al eens een keer gezegd. Ga je dan doen? Ga je die call-optie terugkopen, zodat je de aandelen kan houden? Of lever je de aandelen? Of ga je doorrollen van die positie? Ik zelf verkoop de aandelen, laat hem dus gewoon uitoefenen. Want het aandeel is zo hard gestegen, dat blijft niet zo. En je moet op een gegeven moment gewoon tevreden zijn en winst nemen. En dat is iets wat heel veel beleggers niet doen. Denk, het gaat nog mooi, het gaat nog mooier. Neem die winst en laat het zo zijn. En verdeel dan die winst over die pilaren die je hebt. Dus in vastgoed, in leningen en in edelmetaal. Blijf niet die aandelenportefeuille, dat deel, steeds groter en groter maken. Want dan wordt je risico ook veel groter. Maar de winst die je daar haalt, verdeel die over de rest.
Als ik een vastgoedwinst maak, dan gaat dat in de andere verdeeld worden. Om niet die ene pijler veel te groot te laten worden. Daar zit ook een stukje balans in. Ja, ik zou dus de aandelen leveren, standaard. Dat is voor mij belangrijk. Omdat ja, zo'n beurskoers blijft niet omhoog gaan. Ja, dan hebben we allemaal gehad. Zelf, welke aandelen? Ik noem dat hoeksteenaandelen. Hele belangrijke bedrijven die ook eigenlijk de prijs kunnen bepalen van hun product wereldwijd. Dat zijn goede aandelen. Stabiele omzet, weinig verrassingen, structureel winstgevend. Vaak ook indexaandelen en vaak een laag dividend. Nou, het nadeel is, het is saai en weinig premie en de koers kan te hoog worden. Als we nu kijken naar Nvidia, ja, die koers is zo extreem hoog, dat gaat een keer eindigen. Ja, je hoeft niet in Nvidia bezig te blijven, hè? Maar ook dan kan je zeggen, ja, wanneer ga je erin? Want die koers is wel hoog, maar als de trend omhoog is, dat is je eigen keuze. Populaire aandelen kan ook, maar ik raad dat af. Omdat die populariteit een keer kan stoppen en dan gaat het heel hard omlaag. Nvidia is zo'n enorm populair aandeel. Prachtig. Was Microsoft ook ooit. Oh, dat was dat mooi. Het heeft 16 jaar geduurd om die top van 2001 terug te halen in Microsoft. Nou, Nvidia, als die zo meteen daalt, dan daalt die 80 tot 90%. En het gaat 20 jaar duren voordat die ooit terugkomt. Alleen ik weet niet wanneer die gaat dalen. Dat kan nu zijn, dat kan 100% hoger zijn, ik weet het niet. Maar dat aandeel gaat ook een keertje gigantisch dalen. Net zoals voor Microsoft IBM is gedaald. En na Microsoft Google ook al eens een keer gigantisch gedaald. Er is altijd wel één aandeel het grootst. Apple op dit moment. Nvidia is de nummer 2 van de wereld. En je ziet dat gaat toch altijd wel weer naar beneden. Voor Nvidia was het Intel wat in die sector zo groot was. Wat is het nu nog? Dat is bijna niks meer. Ideale situatie, een kleine typfout. Aandelenkoers stijgt rustig door. Expiratie net onder expiratiekoers. Uitoefenprijs, sorry. En een dubbele winst. Ja, dat zou het ideale zijn. Maar dat is op zich niet zo heel erg belangrijk. En kan ook zonder aandelen, helemaal prima. Dan, dit wordt een hele belangrijke. Opties verliezen in de laatste maand hun meeste premie. Wat je ziet, tijd- en verwachtingspremie is hete lucht in opties. Dat is een premie in de koers, omdat er nog tijd is en er nog een verwachting is. En je ziet die tijd- en verwachtingswaarde heel langzaam dalen, tot die laatste maand en dan is het ineens weg. Die laatste maand gaat het heel hard. Dat wil je dus schrijven voor die laatste maand, want dan gaat het zo hard. En dat zie je hier dus terug. Gaat heel langzaam, dit zijn maanden, heel langzaam, die laatste maand knalt hij weg. Kortom, kort schrijven, kort betekent maximaal 3 maanden terugschrijven, lang kopen. Als ik een optie zou kopen, dan wil ik een optie hier kopen. Want die eerste maanden dat ik hem heb gekocht, verliest hij nog relatief weinig tijd- en verwachtingswaarde. Als ik hier een optie koop, dan moet die koers wel heel erg hard omhoog gaan van onderliggende waarde, wil ik die tijd- en verwachtingswaardeverlies compenseren. Dus kort schrijven, lang kopen. Als je iets in opties doet, dan moet je dat vooral onthouden. Dat is echt ontzettend belangrijk. Dit is misschien wel de belangrijkste die ik vandaag heb laten zien. En die pijler. Pagina. Dat is wel, maar dit is echt voor optiebeleggers is dit echt cruciaal. Als je dit niet begrijpt, gaat het niet gewoon lukken mee. Ja, goed, je kan dan alleen opties doen, wil ik het er niet over hebben. En een heleboel scenario's. Ja, leuk voor de volgende keer. Dit hebben we net gehad. Ja, dus ik heb nooit gekochte opties in de laatste maand. Ook niet als ik een eventuele strategie heb opgebouwd. Die laatste maand wil ik geen gekochte opties in mijn bezit hebben. Want die premie gaat er te hard uit. Dan rol ik liever door naar een optie in de toekomst met nog maanden te gaan, dan dat ik die optie in die laatste maand hou. Ja, en er is altijd wel een zij. www.optiecursus.com. Er is een gratis cursus daar te krijgen. Er is dit e-book te krijgen met alle optiestrategieën. En per optiestrategie 1 pagina. Er is ook die optiecursus ook in 1 keer te krijgen. Dan kost die €20. Dan krijg je alles in 1 keer toegestuurd. Deze is iets duurder, €59 dacht ik. Maar daar kan je in ieder geval een heleboel informatie vinden over de opties.
Gekochte opties moet je niet alleen gelijk krijgen, maar het moet nog snel gebeuren. Dat is even van belang. En de gekochte opties moeten dus die koers van de onderliggende waarde extreem snel stijgen. Wil je winst maken, omdat die premie eruit loopt. Die hebben we gehad. Ja, nou dit optie expiratie is misschien wel even interessant om dat te zeggen. Derde vrijdag van de maand, 3:30, wordt een berekening gemaakt. Iedere minuut wordt er een berekening gemaakt van de koers. En dan aan het eind 31 berekeningen, dan wordt de expiratiekoers bepaald. Dat is dus niet de koers die je ziet om 4 uur. Maar dat is de expiratiekoers, is die berekening van die minuut. En ook de expiratiekoers is dus niet de einddatum. Er zijn heel vaak mensen die hebben een indexoptie en die zien dan, oh, mijn indexoptie is niet gegaan. En ik had het wel verwacht, want we zijn gesloten op die en die tijd. Ja, dat boeit niet. Het ging om de expiratiekoers en die wordt dus berekend zoals die hier staat. Dat is even van belang om dat te weten. Ja, dit is even een tekening. Wat is dit? Nou, dat kan ik je al vertellen. Dit is een gekochte call. Waarom? Dit is het verlies, dat is de winst. Hier zie je dat ik het heb gekocht, want ik heb een premie betaald. Als de koers omhoog gaat, gaat de winst ook omhoog. Dus het is een gekochte call. Zo zie je dat dan. Hier zie je een geschreven put. Nee, gekochte put. Gekochte put is dit. Waarom? Ik heb een premie betaald. Als de koers daalt, gaat hij omhoog. Dus een gekochte put. Ja. Nou, dat zijn ze dan een beetje, je kan het allemaal tekenen. Wel van belang. Hier zie je dan, hier kan ik het niet zeggen. Dat komt namelijk omdat de ene poot, diagonale spread, de ene poot is deze maand aflopend en die andere poot heeft nog tijd de verwachtingswaarde. En die kan je niet bepalen, want die is afhankelijk van de rente en de volatiliteit. Dus dan weet je het niet. Dus dan moet je een beetje naar gokken. Dus dat is ook wel van belang. In je strategieën hoef je natuurlijk niet alleen een strategie te hebben met opties van deze maand. Het kan ook naar de toekomst toe. Nou, dan, dit zijn de vragen. Optiecursus.com, beursbox.nl heb ik ook kennisbox als onderdeeltje. Ook daar vind je heel veel informatie. Ja, dat was hem wat mij betreft. Zijn er vragen? Zijn er thuis nog vragen? Hier geen vragen? Ja. Ja, ik geef af en toe geef ik cursussen of lezingen in Best. En ik heb ook op internet dat ik ook video's maak en dergelijke. Waarom schreef je 6 keer een verhaal per dag? Waar schreef je over? Ja, dan moet je de Beursbox nieuwsbrief, een abonnement nemen, is gratis. En dan zie je het. Ik heb 5 artikelen in iedere Beursbox nieuwsbrief staan, iedere dag. Over van alles en nog wat. Maar economie is wel de basis. En dat is over toekomstverwachting, dat is over actuele zaken. Heeft er iemand de Beursbox nieuwsbrief al? Of heb ik binnenkort heel veel nieuwe lezers? Kijk, ik heb er toch bij. Ja, leuk. Maar ik schrijf over van alles. En ik geef dan mijn visie op hoe ik erop kijk. Dat komt soms best wel aan bij sommige mensen. Ja. En sommige mensen worden er ook boos over. Hoef je helemaal niet te doen. Want je kan het gewoon negeren wat ik zeg. Dus je hoeft er helemaal niet boos over te worden. Maar ik geef wel mijn visie op hoe ik het zie. En zonder mij in te houden, denk ik toch? Mag dat wel zo zeggen, hè? Denk ik. Ja. En dat is ook in mijn video's. Ik zeg het zoals ik het zie. Er zit weinig rem op bij mij. Koop je goud en zilver? Bij een goudrekening. Goud 999 of Holland Gold. Dat zijn de partijen waar ik zaken mee doe. Dan kan je een goudrekening openen. En dan kan je dus fysiek goud kopen. Dan kan je zeggen, ik wil het laten uitleveren aan mezelf. Dus stuur het maar op. Je kan ook zeggen, kan je het voor mij bewaren in een kluis? En dan, ik heb dat in een kluis in Zurich liggen. Dan ligt het daar. En dan kan ik zelf zeggen, nou, ik wil verkopen en geef mij maar weer euro's terug. Of een eventueel andere munt, als er ooit een andere munt voor komt. Maar dan ik heb het niet in huis. Dus ik heb het daar liggen. Maar die garanderen wel dat het goud daar is. Dat is wel van belang, want ETF op goud, dat garandeert niks. Ik zeg nog een vraag. Ja, het bestaat nog, maar wij mogen in Nederland geen rekeningen meer openen daar. In België mag het nog wel, maar eigenlijk
zou het ook niet meer mogen, want het is een Europese vergunning die erop zit. Als het in Nederland niet mag, zou het in België ook niet mogen. Dus die promote ik niet meer, omdat ja, dat niet zeker is dat het nog blijft staan. En gold money is 2 keer uit Nederland geknikkerd. En nou heb ik mijn lesje wel geleerd. Ja, dus en daarom doe ik dat verder niet. Zijn er geen vragen? Nee? Oké, nou dan, daar nog. Twee vragen. Is die optie dat je net straks zegt, is dat ook op self-invest of is dat ook niet? Opties, ik kan bij in ieder geval de Interactive Brokers rekening van WA Self-Invest kan je in opties handelen. Je moet daar wel een examen voor doen volgens mij, voordat je die vergunning erin krijgt. Ja, er zijn een aantal vragen die moet je beantwoorden. Heb je ze fout, kan je dat nog een keer doen, nog een keer doen, nog een keer doen, tot je ze wel goed hebt. Heeft dan ook weinig zin, maar goed, zo werkt het. Ik ben Bij stocks specifiëren wij ons op opties op Amerikaanse aandelen. Dus als dat voor u voldoende is, ga je zeker een kijkje nemen bij free stocks. Als je ook Europese aandelen wilt, graag met de Grieken wenst te werken, dan is het beter om naar IB te kijken. Ja, free stocks is een stuk goedkoper, maar je hebt wel iets meer beperkingen daarop. Het andere is Interactive Brokers, is veel ingewikkelder. Alles zit erop, prachtig, maar het maakt het ook ingewikkeld. Dus dat is even het punt van, oké, wat wil je precies? Amerikaanse markt, zoals in free stocks, die biedt op zich wel voldoende voor de meeste beleggers. Maar als je ook zegt, ja, ik wil ook in Europa iets doen, ja, oké, dan...